Op weg naar het Fries Museum hebben we zo'n kandidaten al hier een favoriet uitgekozen uit de topstikken van het museum. En dat is de basis voor een nieuw en eigen kunstwerk. Aan de slag dus met de fibula, de Midzieuwen of Alma Tadema. En hoe komt de jury? Maar een oordeel. Waar gaat naar huis en waar bloot bij huis? Dit is Muze. Alle zonen hebben een werk uitzocht uit de collectie van het Fries Museum. En binnen daarmee on de gong hier om daar een eigen nieuw kunstwerk te komen. We zeggen dat Petra heeft verdiepen in het leven van de succesvolle schilder Laurens Alma Tadema. Dus ik dacht, ja, dat moet iets betekenen. Dat kan niet anders. En Ronnie vertelde Miranda hoe zijn opbloei. Na moeilijke jaren van zware psychoses. Die prikkels is ook inspiratie, muziek. Ja, vogeltjes. Ja. Douwtje zocht de vergelijking met de eenzame vrouw van Tames Oud. Ik voel mij nooit eenzaam, maar ik vind het wel prettig om alleenig te wezen. En wie Sjoerd, ging alles goed. Oh, het leeft nog. Pater? Maar Jos gaat het wat minder. Thuis in Amsterdam vertelt Miranda dat er nog net ontskilder in Takam is. Omdat er een grut verlies verwerkje had. Goede vriend van ons, 63 jaar, overleden aan kanker. En ja, dat was niet makkelijk. Jos had het ons zwier omdat de werkloos is. Maar dat jouwt hem echt de kans om hem dat te lezen op het schilderen. Vorig jaar werkloos geworden, geen baan meer. En toen heb ik het helemaal opgepakt, maar ik ben 53. En gezien mijn aantal sollicitaties en de antwoorden die je daarop krijgt, gaat hem dat niet meer worden. En toen dacht ik, nou, dan is dit een mooie gelegenheid om dus dat op te gaan pakken. En daar gaan we nu vol voor. De hoop daar ook van te kunnen bestaan. Ja. En is het niet zo, lukt het niet, want dat zou ook eigenlijk heel makkelijk kunnen gebeuren, dan zien we het wel. Wij komen wel ergens terecht, zolang we elkaar aan rennen. Ik denk dat dat nog het allerbelangrijkste is. Dus dat gaat wel lukken. Of het nou wel of niet lukt, het gaat altijd lukken. Dat is het voordeel ervan. Ja, toch? Dat is toch een voordeel als je... Mooi gezegd. Ja, kan je toch in principe niks gebeuren. Als je van elkaar houdt, als je gelukkig bent met elkaar, nou, dan kan je niks gebeuren. Menno Landstra had hem aanbeden als coach van de kandidaten. Ze maaien 1 keer de help inroepen van deze art director en ontwerper. Menno had roemondervinding als gastconservator en adviseur van alle projecten in de kunst. Menno? Jan Oorzinga had help nodig. De beeldhouwer weigert hem voor het eerst om het schilderen. Joet, ben de eerste streken erop kwam? Joet, de officiële eerste streken, ja. Want er gaat heel wat om verhaal. Ja. Kun je vertellen wat? Nou, ik heb verschillende soorten teksten, nou heb ik niet meer, schetsen maken. Jan vindt het verschrikkelijk lastig om hem helder uit te drukken. Dat is echt net een wonder, want zijn gedachten vliegen alle kanten op in een razend heeg tempo. En het liefst wil er alles met elkaar verbinden. Allemaal heel gauw in je schilderij pakt me helemaal de wie van oud. Textiel heeft me geïnteresseerd. En op een gegeven moment kwam ik bij, vond ik heel grappig, een zielbootje zingend. En op een gegeven moment kwam ik bij schilderijen van Tadema. Op een gegeven moment, dus dat is een woord, Tadema? Tadema, denk ik, ontwerken. En ja, Sjoerd de Vries vond ik altijd heel interessant, het verhaal. Ik dacht, nou, eerst mijn budget wat ik wil. Wie oud,
En Sjoerd de Vries. En het bootje. En Tarema. Ja. Maar is dat moeilijk omdat er dan zo volle tegelijk gebeurt in die holle, lijkt het wel? Te volle? Ja, dat we al die informatie binnen, dan moest een keuze maken. En op een gegeven moment, ja, de vrouw en ik begonnen discussiëren. Ik zei, wat ben je nou mee bezig? Dan moet je rustig houden. Je hebt toch wel vaker een medaille in de hand. De kunst is weglaten. Straks de bezoeker, de bekijker, de beschouwer van jouw werk moet eigenlijk het verhaal weer kunnen herleiden. Die moet eigenlijk op een logische manier kunnen begrijpen waarom jij dit gemaakt hebt. Ja, zeker. Ja, ik ga een motivatie maken. Maar ik krijg een beetje het gevoel dat je nu 3 verhalen heel doelbewust in elkaar probeert te snijden, zonder dat daar een innerlijke noodzaak toe is. Heb jij dat gevoel ook of valt dat mee? Hoe bedoel je met de innerlijke, dat ik er te veel in doe? Ja, dat je misschien denk je een schilderij te ver. Dat gevoel heb ik een beetje. Nee, ik ben er van mezelf nog niet helemaal uit met Sjoerd de Vries. Nou, probeer het voor jezelf helder te maken. Kom je er niet uit, dan is het misschien geen goed idee geweest. Dat is best wel mijn probleem. Ja, dus als jij het verhaal voor jezelf niet helder hebt, dan zal het verhaal voor de toeschouwer ook niet helder worden. Nee. En dan kan je hem beter achterwege laten of er nog even goed over nadenken. Nou, en als je dat doet, dan klinkt het alsof je prima op weg bent. Bedankt voor de informatie. Graag gedaan. Ja, oké. Hoi. Dag. Hoi. Yvette had hele oren zwargen. Maar de naaimachine en stoffen kiezen de prachtigste ding, meidje. Haar hoes hing het er vol mee. Maar ze mat als muziekkeusner hield die dieper nadenken over de achterliggende motivatie van haar werk. En dat is ze net wend. Van huis uit hebben wij wel een heel creatieve opvoeding, gewoon steeds maar. Had je een niefje natuurlijk mee? Ja, heel de tijd al. Zo'n size hier al naar de machine. En ja. Ja? Ja. Heel snel al je poppenmaatje. Ja. We zijn 2 een breidje. Spinnen, weven, breidje, alles cool bij je thuis. Ze zil op de slag met de fibula. De oude mantelspelde van misschien een rieke Frieske koning. En wat is dan het idee erachter? Het idee? Ja. Om iets, hoe bedoel om te maken? Wat is die gedachtegang erachter? Wat? Ja, dat zou ik eigenlijk net weten. Dat vind ik moeilijk om te beantwoorden. Ik zeg dat en ik denk, dat is mooi, lijkt het mij mooi om te maken. En het idee om structuren te maken. En ik ga daar eerst dan... bij mij ontstaat het altijd als vanzelf. Dus er was net iets van dat er iets mooi vertellen was, dat het iets vaststellen hoe mooi reert bij goud en hoe mooi structuren wijzen kunnen. Misschien is dat eigenlijk het enige wat ik dan laten wil. Een soort met tableauachtig ding. Je laat het organisch ontstaan. Ja. Wat ontstaat tijdens het maken? Nou, dat is eigenlijk nu ook een beetje het probleem. Daar zit ik wat in vast. Maar ik denk, ik kan het overal wel, ik kan van alles nu mee doen. Ja. Maar het maakt het wel, hoe je het presenteert. Ja. Maar is deze ruimte voor jou van belang? Nee, op zich wel dat ik het zo geordend heb. Dit is wel, zo heb ik het wel gemaakt. Deze ruimtes hebben wel een betekenis voor jou? Ja, dit heb ik wel echt zo gemaakt en zo wil ik hem ook houden. Ja, dan kan je hem ophangen of moet hij liggen? Nou, ik vind dat is zo moeilijk, joh. Waarom? Je moet een reden hebben. Dat is het jij probleem. bent de moeder van dit kunstwerk. Het is aan jou om te bepalen hoe wij ernaar gaan kijken straks. Ja. Toch? Ja, dat is ook zo. Dus nou, dan zoek ik dat nog even uit. Denk ik. En denk na of die plat moet zijn. Ja, het is ook mooi om te hangen, ja. Waarom? Of staan, als een schilderij. Het is mooi om boven de bank te hebben. Ook, bijvoorbeeld. Ja. Maar ook plat, je maakt hem nu eigenlijk in een soort half relief. Hij heeft ruimte, hij heeft diepte. Ja. Maar je gaat nergens de ruimte in. Nee. Waarom doe je dat niet? Zou ook nog kunnen, ja. Onder eind van muziek kunnen Jo mij bepalen wat die expositie wint in het Fries Museum. En wat voor nijwerk het Fries Museum omkeertjes zal. Het videokunstwerk, het Oranje Koelke project of het Grutte schilderij. Zoek ervoor op muze.friesmuseum.nl. De dag is onbrutsen dat de kandidaten maar het wetter voor de dokter matten. 2 weken van werkje binnen voorbij. Joet jaren ze of het resultaat goed genoeg is.
3 van de zo'n deelnemers zullen naar Hoesta gestuurd worden. Tevreden? Het is het beste. Nou, nee, ik ben net helemaal... Want wat hiest in de holle? Ja, wat een moeilijke vraag. Ik denk dat dit zijn leven best heeft. Dat dit het echte... Nou ja, ik weet dat hij heel rijk was. Maar als ik kijk naar het doek waar ik me door heb laten inspireren, vond ik dat absoluut niet. Dus daarom heb ik ook gekozen, omdat het is een doek. En dus eigenlijk zou je zeggen dat het kunstwerk aan de andere kant zit. Het zit aan de achterkant van... Hij zit er nooit. Nou, het is eigenlijk de achterkant die we nooit zien. Ja. Dus het leven achter het kunstwerk. Ja. Dit is de klederdracht, hier de heilige met de humor die doet ze. Ja. Zo'n tegengestelde wat die heilige is. Hè? De duivels en een heilige. Ja. En dit hoedje van Charlie Chaplin, die heb ik ook op een song zetten. Dat vind ik leuk. En de klederdracht gaat dat... Vanzelfs had Sjoerd de meeste tijd nodig om zijn werk op te bouwen. Maar van stress had er net zo volle last. Jos had nachten terug hel om zijn schilderij klaar te krijgen. En hij had er een verhaal bij schreeuwen. Als moeder aarde de zon langzaam naar de horizon trekt, is er geen weg meer terug. Is zijn licht als een zilveren deken, het wat als met naald en draad verweven. Daar waar lucht en water samensmelten, zal hij zijn. En dan is het ook klaar. Ik bedoel, dan kunnen we gewoon weer verder. En dat is ook wat hij graag wil. Dus we gaan ook gewoon weer verder. Ja. Kan iemand dit even vasthouden, alsjeblieft? De oren binnen al lang klaar. Er is nog maar één aan het werk. Ik vind het wel jammer dat ze het er nou net even opschreeuwen heeft. Ja, qua netheid. Nee. Nee? Mag ik net zeggen? Nee, veel te veel werk. Ja, hallo. Zit ik wat op het spul? Jongen, moet je zien, al die kleine schilderijtjes. Ik kom volgende keer ook met zo'n klein schilderijtje. Nee. Dat blijkt wel gek. Gewoon hut bouwen. Allemaal uit het hoofd, hè? Niet thuis uitproberen, niks van dat alles. Sjoerd, niks op je vriend. Waar zit jij te komen, jong? Ik moet blij zijn dat ik hier ben. Het werk staat klaar. Het wut is nou on de jury. Ook Menno Landstra krijgt een rol in de jurering. Ja, je moet je gewoon belachelijk uitdossen. Bladeren. Dan moet ik een beetje gaan staan scratchen. Ja, en ik het zo heen. Ja. Ja. Met een plaat van? Puur als object. Nou ja, ik denk, nou ja, leuk, wist toch, maar ik ken een touw en vestknoopje. En ik moet echt lezen, wil ik daar iets van begrijpen. Dat is Als je naar het schilderij krijgt, ik zag de verwantschap onmiddellijk. Die lijst, de tekst op de lijst, de attributen. Wat ik juist ontzettend leuk vind, is dat hij dat in de eigen tijd plaatst. Ja. Maar als je het echt in een zaal ziet, ja, dan moet het veel preciezer en ja, veel zorgvuldiger. Dit heeft ook iets terloops, hè? Zo van, het is niet echt in balans. Zo. Nee, terwijl dit moet ook niet in balans zijn. Dit moet een bepaalde disbalans in zitten. Ja. Want anders is het niet zo bij elkaar geraapt
iets of zo, weet je wel. Dat moet het uitstaan. Maar ook dat kun je nog wel zo ordenen dat, het echt, dat je zeker weet dat die fles daar moet liggen. Ja. Ja, ik vind het geweldig dat die stap maken het van die vogels. Nee, die wist de tussenstap bij het tuinheidsschilderij. Ja. Maar als kunstwerk ben ik net altijd enthousiast. Ook niet. Nou, wat ik er goed aan vind is dat er heel echt gespeeld is met het werk van Tadema. Dit is de blik van binnen naar buiten met die was. Hier is het precies andersom. Ja, en ik vind het ook mooi dat iemand de inspiratie ook echt gebruikt als inspiratie. Dus de koppeling tussen het werk zie je, zonder dat het een hele letterlijke verwijzing is. Wat ik van tevoren niet... je hebt hier van, nou, dit zijn de objecten waar Ronnie mee aan de gang is, dan kan je die er bijna bij visualiseren. Zonder... Ik denk van, nou, die pop, nou, dat zal wel letterlijk schilderen worden, et cetera. Dus ja, ik weet niet zo goed wat ik hiermee moet. Met mij eens dat het net het beste werk is wat er maken heeft, de nota. Maar ik bedoel het fascinerend vind en heel onderscheidend. Ik vind de stap die ze maken heeft van leer naar dit vind ik geweldig. En dan mag ik naar hem denken over het object op mezelf. Hoe verrassend dat is. Dat mij wel een beetje hier een 60 zo'n te houden. Je doet ook vaag denken aan de indianenstammen. Ja, de grafica. Ja, en ze speelt daarmee. En die verbintenis vond ik juist wel weer heel interessant. Het is ook niet gelikt gedaan. Het is juist heel erg... ja, het heeft ook iets heel rechtstreeks. Ik vind het gewoon een te gek ding. Maar dit is net, oh, daar staat 2 op, oh, ik moet ook 2 Of dat letterlijk is fut, het is echt in de jipper. En vooral dat ze de vrouw weggelaten heeft, vind ik heel goed. Ja. Dat voel je het. Ja. Ik had wel zoiets van, ik vind de presentatie niet goed. Die presentatie, dat is dat lullige listje, HEMA-listje en dat lullige papier op achtergrond, dat is... Jos het meer weer vrij letterlijk, een soort naïeve schilderijen van zich met verrassende perspectieven. Dat is altijd wel grappig. En dit valt wat waarom in het traditionele schilderij. Ik zou dat zilver, ik zou de inspiratie waarom met Willem van Althuis. Een mooie diffuus schilderij. Maar het is toch een beetje voor mij een prentenkaart. Je komt alles wel tegen, dus ik was toch wel... Ik vind het wel een van de betere, wel vrij letterlijke vertaling van... Ik kan echt heel duidelijk zeggen van wat er hier omkomt. Sjoerd, Petra, Jos, Doutje, Ronnie, Jan en Yvette. Daar staan we weer. En hier staat Jim werk, naast het werk van kunstenaars die jij er al haar sporen verzinnen hebben. Naast topstikken uit de collectie van het Fries Museum, die speciaal voor Jim uit de depots hellen binnen. En nou staat hier het resultaat. Voor treien van Jim zal het betutten dat dat de laatste keer is dat Jim hier staan. Want treien zullen naar huis. 4 blauwe bij us en die bin een stap dichterbij de expositie in het Fries Museum, met het al hier om gaat. Ik jou het woord aan juryvoorzitter Saskia Bak. Ja, dankjewel. Yvette, wil jij als eerste naar voren komen? Yvette, we hadden als jury bewondering voor jouw moed. Jij maakte eerder werk in leer en je hebt iets heel anders geprobeerd. Dat vonden we heel goed. Je bent door. Sjoerd, wil jij naar voren komen? Sjoerd, je hebt ons weer weten te verrassen. Je hebt iets gemaakt wat we niet van tevoren bedacht hadden dat je dat zou kunnen doen. Wat we heel goed vonden aan je werk is dat je de kijker erin betrokken hebt. Je moest meedoen met het kunstwerk. Wat we ook vonden, Sjoerd, was dat je werk heel rommelig is. Het is rommelig uitgevoerd. En bij heel veel dingen vroegen we ons af... heb je dit nou zo gedaan omdat je daar heel goed over nagedacht hebt? Of heb je dit zo gedaan omdat het toeval was? Maar Sjoerd, je bent wel door. Jan, wil jij naar voren komen?
Jan, net als Yvette stapte jij uit je comfortzone. Heel knap. Het is echt fantastisch dat je dat aandurft. Want dat is hartstikke spannend, want je weet niet wat het gaat opleveren. Waar we kritisch op waren, is je manier van schilderen. We vonden het eigenlijk als schilderij niet goed genoeg. Het was wat te letterlijk naar je voorbeeld geschilderd, ondanks dat je er 2 had. En het was net niet goed geschilderd. En dat maakt, Jan, dat jij niet door bent. Petra, wil jij nu naar voren komen? Petra, jij hebt de Alma Tadema eigenlijk helemaal binnenstebuiten gekeerd. Je hebt alles anders gedaan. Alma Tadema kiest voor een mooie lijst, jij voor een heel ruw lijstje. Alma Tadema kijkt van binnen naar buiten, jij trekt de blik wat verder terug. Toch zitten er herkenbare dingen in, zoals het waslijntje. Maar weer heel anders gedaan. Dus dat vonden we knap. We vonden dat je echt op een goede manier, ook net als Yvette, met je inspiratiebron bent omgegaan. En wat we vonden, was dat het gewoon een hele goede foto is. Dus jij bent door. Petra, Sjoerd en Yvette bleven bij u. Ronnie, wil jij naar voren komen? Het wordt steeds spannender nu, hè? Ja. Er is nou nog maar 1 plak oer. Ronnie, als wij naar jouw schilderijen kijken, vinden we het altijd een feestje. Dus iedere keer maar weer, we worden er vrolijk van. Terwijl er soms best droevige dingen in staan en in zitten. Maar toch weet je het heel mooi te schilderen en weet je er 1 groot kijkplezier van te maken. Dat is jouw grote kracht, dat kijkplezier. Wat we deze keer wel een beetje misten, is het avontuur. Vorige keer wist je ons steeds op een andere been te zetten. En er zaten er ook wel heel herkenbare dingen in en heel duidelijke dingen, maar het was avontuurlijker. Dat misten we deze keer. En wat we deze keer ook misten, is dat het niet zo'n eenheid had. We vonden eigenlijk dat het allemaal losse stukjes waren. Het was nog niet 1 schilderij geworden. Dus dat betekent, Ronnie, dat jij niet door bent. En dan Jos en Doutje. Willen jullie allebei naar voren komen? En Jos, wij vonden dat jij op een heel verrassende manier je inspiratiebronnen bij elkaar hebt gezocht. Zonder dat het letterlijk is. Dus je hebt die referentie naar je inspiratiebronnen, hè, die verwijzing naar je inspiratiebronnen heb je in je hoofd. Dat zie je terug in het schilderij, maar het is niet letterlijk. Dus dat vonden we heel knap hoe je dat gedaan hebt. We hebben ook een kritiekpuntje, namelijk dat we het schilderij vrij traditioneel vonden. En ook een beetje braaf. Terwijl we vorige keer van jou gezien hebben dat je er ook wel grapjes maakt en mee weet te spelen. En dat misten we deze keer. Doutje, wij vonden dat jij de Tames Oud ook weer op een bijzondere manier vertaald hebt. Niet letterlijk, niet die 2 bomen letterlijk terug laten keren. Niet die vrouw in het landschap plaatsen. Maar eigenlijk die vrouw laten oplossen. Dat vonden we heel goed, dat vonden we heel bijzonder. En daardoor was het een intrigerend beeld. En je wilde wel naar kijken, je wilde er grip op krijgen. Maar we waren wel heel teleurgesteld in de presentatie. En niet doordat er geen paspartout of zo om zat, dat snappen we wel, dat dat de bedoeling was. Maar we hadden zoiets van, denk na over bijvoorbeeld de grootte. Hoe groot laat je het zien? Dus in die presentatie waren we wat teleurgesteld. En wat we ook wel zien is dat je de neiging hebt om steeds hetzelfde te doen. Nou, uiteindelijk kan er 1 van jullie door en 1 kan er niet door. En Jos, jij bent niet door en Doutje, jij bent wel door. Dat budget, dat we mooi Doutje, Petra, Sjoerd en Yvette verder op wijs zullen naar het Fries Museum. Jim bleef bij u. En ja, Jan, Ronnie en Jos, Jim ging huis. Dit was de laatste keer dat Jim in dit programma ziet. Of net, want misschien is er wel weer een wildcard. Ja, er is 1 wildcard. Dus 1 van je treien die komt toch een ronde verder. Jos, Ronnie of Jan. Het is net aan u om die wildcard uit te delen. Dat wil ik graag vragen aan Menno Landstra.
Hij weet als geen oor de verschillende disciplines met elkaar te combineren, het verliezen naar het notenhelling en kan dus als beste de opdracht beoordelen die je hem de laatste 2 weken weet je hem zijn hut omwerken heeft. Menno, ik wil vandaag graag eerst weten waarom en dan de namen. Globaal ben ik het wel eens met de jury waar de waterscheiding lag. Ik heb ook zelf heel goed gekeken naar jullie werk. Waar let je dan op? Let je op de uitvoering? Nou, er schort nog wel wat aan, technische kwaliteiten. Niet alleen aan deze zijde, maar ook bij jullie eigenlijk wel. Of kijk je naar bijvoorbeeld in hoeverre jullie je nek hebben uitgestoken. Hoe je nieuwe wegen hebt proberen te vinden. En hoe je uit je eigen comfortzone zijn getreden. Dat laatste vind ik eigenlijk wel interessant. Hoewel ik maar beperkte kennis heb van jullie eerdere werk, is het wel goed te zien van waar jullie vandaan komen, welke keuzes jullie hebben gemaakt. En ik vind dat er eigenlijk één tussen zit die op een hele andere manier is gaan werken dan wat hij tot nu toe heeft gedaan. Die het ruimtelijke voor het platte heeft verruild, maar niet helemaal. Die op het hoekje omschildert, die het materiaal heel mooi gebruikt. En eigenlijk zie ik daar wel een soort toekomst in. Dan wil ik diegene eigenlijk volgende week wel terugzien. En dat is Jan. Jan, je bent erop. Mooist. Naar de andere kant. Want dat betekent dat we mooi deze 5 kandidaten verder zullen opwaaien naar het Fries Museum. En dat we bij deze dan toch echt definitief afscheid nemen van Ronnie en van Jos. Tegen dank. En zo gaan wij verder opwaaien naar het Fries Museum. Over een week gaat het over mijn vrouw. En dan zeggen we hoe de deelnemers naar haarzelf en de vrouw om haar heen te zeggen. En dan kunnen we even lekker luidje. Dit wie muziek. Helaas, ik had graag doorgegaan. Ik ben dat tegen het al, maar nee, ik ben binnen het programma dankbaar en ik ben mijn leven gelukkig en dankbaar geworden, dus ja. Ik had er eerst nog over na lopen denken om in het water zo'n haaienvin te schilderen. Maar ik vond het voor wat ik erbij geschreven heb, vond ik het eigenlijk niet gepast. Hey, hartstikke bedankt, Ronnie. Ja, we hebben wel. Ja, succes. Ja, en vooral terugschildering. Ik ben er ook heel vrolijk van. Oké.